kleur tot zwart-wit. Alle must-haves. Schone kleers, dat is dan hè. Beetje met blauw. Met blauwe stipjes. En hier schone lampen. In het oranje. Extra de trendadresjes bij jou in de buurt. Antwerpen, Oost-Vlaanderen, West-Vlaanderen, Vlaams-Brabant en Limburg. Met een papaai. Zwart-wit look. De nieuwste en laatste laureaat van de Mode Awards is Annemie Verbeke. De laatste, yep, want Mode Brussels is vanaf nu opgenomen in de structuur van het gloednieuwe Centrum voor Mode en Design Brussel. Wij staan graag in het rood, een mix van prints, dan perfect zoals hier bij Guess. Jungle Fever. Erg trendy deze lente. Ja, het is de lente, maar ja. Een fris groen plaatje. Up brown, rotten en voor de durvers. Up deze trench. Leuk. Expo. Tjutje changes. Zelden een expo geweten met zo'n toepasselijke naam als David Bowie is. De expo over meneer David Robert Jones, die binnenkort in Londen opent. Geniaal, omdat je de zin zowat met alles kunt vervolledigen. En dat het in elk geval van Bowie nog klopt ook. Of het nu een drag queen, newborn, gentleman, beeldenstormer, twin white duke of wat dan ook is. Het V&A Museum verzamelt meer dan 300 stukken, waaronder handgeschreven songteksten, ontworpen vossen LP's en uiteraard zijn meest opzienbare outfits. Onze favoriet, de mantel, dan droeg op de hoes, was ze overigens compleet geflopte Earthling-plaat. Britser dan de Queen en ontworpen door de veel te vroeg gestorven Alexander McQueen. Allen in koor fashion. Niet voor dansmarathons.
Misschien ken je ze. Ze had al in vele films gespeeld. En er staat bij een quote van haar. Toen Bridesmaids uitkwamen, werd dat gezien als revolutie. Vrouwen met humor. Want die actrices zijn echt niet op één dag grappig geworden. Zeven zomertrends. Het is ook geen zomer, hè, Nens. Maar bijna gelijk het wat aan het einde kwam voor de winter of zo. Hè. China Girl. De broeierige sfeer van Indochine. Mysterieuze vrouwen in satijn en zijde. Heerlijk decadente luxe. Ah ja, dat is een beetje wat er op de cover staat van stijl. Feeling favoriet. The Place Beyond the Pines. Mr. and Mrs. Gosling. Ah ja, ik ken dat zeker wel. Ryan Gosling. Hier. Ryan Gosling en zijn wederhelft Eva Mendes zijn voor het eerst samen te zien in een film. Dat moet wel vorm geven. In deze misdaadthriller kruipt Gosling na Drive alweer in het pak van een stuntman die te horen krijgt dat hij een zoontje heeft bij zijn ex Romina Mendes en om vrouwen en kind te onderdoen pieklust als bankovervaller. Belachelijk knappe acteurs en spanning verzekerd. Tamaris schoen. Kijk voor een week nog. Schoenen gehad van Tamaris. Dat is toevallig. Maar welk doel je ook aan heft begint. Aan heft begint. Maar welk doel je ook aan heft begint. Oké. Dat is een rare zin, hè. Dat ga ik niet lezen. Olifant wassen en slaan in uitdrivende tenten. Het authentiekste mini-eiland. Paradijsjes ontdekken per privéboete. Klein, maar fijn. Wie op een mini-oppervlakte woont, moet slim zijn, dat is waar. Met deze tips kom je niet te kort in huis en blijft er volop ruimte voor goede smaak. Roods leven op 68 vierkante meter. Denk in de hoogte. Dus helder alles in dezelfde kleur. Kies een redelijk neutrale, lichte tint. Laat in het hele huis dezelfde accentkleuren terugkomen. Kies zoveel mogelijk gladde oppervlakken.
Leg in het hele huis dezelfde vloerbedekking en breng nergens drempels aan. Vitamin shot, vitamine shot. Met toffe poefjes voor je voeten op te leggen. Op onze zonzit. Dat ziet eruit wat de zon zit. Koelen tegen de kilo's. De grootste bondgenoot in de strijd met de weegschaal. Kool in alle kleuren en soorten. Je kunt ze op verschillende manieren klaarmaken, maar het resultaat is altijd lekker, licht en fijn voor de lijn. Niks speelt of blubbert in de paskamer, een meevaller, maar mijn lenzen zijn dan ook aan vervanging toe. Broccoli roomsoep. Dat ziet er ook wel lekker uit, hè? Weet niet. Lekkere hapjes. Voilà, en nog een kruiswoordraadsel om af te sluiten. Voilà, en nu over naar het volgende magazine. En dat is dus deze. Is een beetje rodder van formaat. En op de cover zie je te vele meisjes staan. En samen vormen ze een hartje. Allemaal met rode kleerstaan. En er staat op Catwalk Special. Here comes the sun. Preview zomermode. Backstage bij de baan. Ja, dus ze lijkt me magazines die zal ik vooral een beetje over het zomerland zien, dus sorry daarvoor.
passé. Ons nieuwe horloge kiezen we liefst in een romantische zonsondergangtint. Een zout in de roos. Omdat we allergisch zijn aan melige Valentijnscadeaus en omdat echte liefde een beetje pijn doet. Daarom dus willen wij graag dit juweel cadeau krijgen van een geliefde of van onszelf. Een echte kogelhoes met een kristalsteen die bovendien allerlei heilzame effecten op lichaam en geest belooft. Deze Aqua Aura Quartz zorgt voor helderheid en meer balans, net wat we nodig hadden. Prijskaartje van €250. Big Panther. Flashy zonnebril. Emily Blunt, ook een bekende actrice. Ik kan mezelf erg relativeren. Zodra je het sterrendom serieus gaat nemen, ben je verloren. Het succesparcours van Emily Blunt. Ze had een Golden Globe op de show gestaan en werd er Meryl Streep geloofd als een van de beste jonge actrices van het moment. Bij ons tot er namen nog niet echt bij iedereen onder de belletjes erin komen. Maar in Hollywood is de Britse Emily Blunt doorgestoken tot de absolute A-list. Ik wil een justerol spelen die het voor mezelf interessant maken. Fashion. Elle plukt de trends kakelvers van de catwalk en de straat. Heet van de naald nieuws, de beste adresjes en zoveel meer. Grunge Revival. Kleed je als een junkie. Een besmeurde top op een minirokje met studs en gescheurde netkousen. De rockavondstijl van Balmain. Draag de must-have Marcel overdag op je favoriete comfy jeans. Het witte mannenhemd is een van de stukken van het seizoen. Nederlands ontwerpduo Victor en Rolf namen het als basis voor een typische collectie met draagbare hemdjurken en meer clowneske outfits. Helemaal in het leer. Leer of leder. Stevig gelijk een harnas of zachte gelijk peuter. Om het lichaam gedrapeerd of tweedimensionaal. Oldschool jackers en cowgirl outfits. Wintermateriaal in zomerlooks. Naturel. Wie besliste ooit dat de term flower power enkel met hippiebewegingen geassocieerd mocht worden? Ontwerpers gebruiken deze zomer niet enkel de bloem, maar ook de blaadjes als print.
los. Spreek je nooit over je carrière. Je noemt het je loonslavenbestaan. Maakt van wel eens ten haven tot het jaar van de waarheid. 2 recente boeken geven tips en inspiratie om het te maken als een zelfstandige. El zet het advies berekenen en dubbelcheckt de waarde ervan bij ontwerpster Nathalie Vleeshouwer en bedrijfsactrice Annick Anaert. Amerikaans, maar authentiek. De 12 tips. Begint eer je bezint. Blijf op platgereden paden. Loop in je eigen ongeluk. Maakt het plan. Beest kleine. Zeg nee tegen klanten. Investeert niet in de toekomst. Onderneem met oogkleppen. Doe het voor het geld. Schreeuw, moord en brand. Werkt niet te hard. Sla goede raad in de wind. Een essentiële tip. Om te slagen als zelfstandige moet je een groot netwerk uitbouwen. Het vraagt wat assertiviteit, maar vrouwen zijn goede netwerkers.